Wat is dit ding lelijk? Wat lelijk. Erg lelijk. Ik wil heel lelijk. Hoi, ik ben Noe Lauwert. Want de winkels ben hier. Dit is echt ongemakkelijk. Iedereen shut mij on. Ik ga dus heel lekker shoppen in Lauwert. En mijn doel is om de lelijkste outfit ooit te vinden. Dat is mijn doel voor jou. In heel veel winkels mag ik trouwens net filmen maar de grote camera. Dus dan even maar mijn telefoon. Oké, ik sta hier nou in een pashokje. Ik heb wat dingetjes uitzocht. Ik ben benieuwd hoe ze staan. Ik heb nou één ding on. Echt. Wat lelijk. Nee, dit is een zwart jurkje. En hij is wel leuk, alleen dan ga je zakken het wel. Zeg. Dat is weer wel schattig best. Dan door naar de volgende winkel. Oké, toevallig. Ik kom correct op een vriendinnetje. Dus nu zitten we lekker op het terras. Oké, we krijgen lekker eten op het terras. En ook de shop zoektocht weer verder. Boom boom bailando, dans met mij de tango. Boom boom bailando, dans met mij vannacht. Het is net of je speelt met mijn been. Oké, ik ben alweer in de winkel. Ik geef weer wat dingen passie. En Sasje ze eruit. Yeah! Oké, kijk dat deze dingen passen. En dit gekke jurkachtige ding. Die wel heel lelijk, maar ik denk net dat het het lelijkste ooit is. Dus we kunnen nog wat lelijks vinden. En deze broek, die wel leuk, alleen nog ik net super leuk. Dus die ging met Gaby. Oké, ik ben weer in een orenwinkel en ik heb nou wel hele goede kanshebbers voor de lelijkste outfit. Saast het. Nou, wat een mooie jurk. Oké, ik weet net of dit het lelijkste item is, maar het komt zeker in de buurt. Wow. Dit is weer erg lelijk. Wat is dit? Nou, ik vind het niet zo erg. Nou, het is niet dat je zegt, wauw, wat een mooi pakje heeft zij aan. Zeg, volgende. Wat is dit ding lelijk? Nou jongens, we hebben een winnaar van het lelijkste ding. I'm sexy and I know it. Oké, nou, ik weet zeker dat ik wel een top 3 lelijke items heb. Ja. Op nummer 3 hebben we de drolle jurk. Op nummer 2 hebben we het drolle pak. En op nummer 1 hebben we het blauwe speedo outfitje. Dan gaan we nu op zoek naar wat lekkers te eten. Again. Oké, we sluiten de dag af met een lekkere koffietje. Lekker. Dan weer deze video. Lekker geshopt, lekker op het terras zitten. Ik heb hele lelijke dingen heb ik on. Die wel heel leuk. Dus tot de volgende keer. Abonneer, like en doei.